Is er iets geweest? Ja. Lichtjes zijn er nog opgepind. Dat brood er weg. Kun je zeker zijn dat het vergeten waard? Nee, dat is zeker van. En de kruising van die twee machientjes? Zo. Ben ik niet. Oké, kun je dat nog eens doen? Ik daag even nee. Hm? Die weer. Ja, maar het kan juist zijn door de gaartuit dat uw druk wel eens komt, daarom. Ja. En met samenkassen? Boven eens kijken? Zeg. Ben ik niet. Zie. Oké, naast u staat een machientje waar je kunt in praten. Kun je daar ook iets in zeggen? Heb je graag dat we weggaan? Heb je niet graag dat we hier zijn? Laat het lichtje nog eens over het weer gaan. En dan stoppen we ons onderzoek. Oké, dan stoppen we voor dit onderzoek. Ik wil u bedanken dat je dat toch eens gedaan hebt voor ons. Hartelijk dank en we gaan u gerust laten. Dag. Kom. Kom er mee. Ik kan het daar even naar. Ja, oké. We hebben een belofte gemaakt, we gaan die ook komen. Waar of niet? Waar of niet? We gaan even bij Dave boven, hè. Is goed? Nou, zo mijn hier. Ja, wel. Hier als ik gewoon sta. Ja? Ja. Kom naar boven.